Ook al is het nou crisis, de bouwkosten binnen relatief leeg en investeerders sjoggen wel wat in het plan dat roest wordt op 20 miljoen euro. Zwartkruis wil een varieerd aanbod aan overnachtings- en recreatiemogelijkheden bieden. Een hotel voor een kwartier verblijf jet erbij. We proberen zoveel mogelijk differentiatie erin te brengen. Dat we de mensen eigenlijk aanbieden kennen. Van recreatieboord tot en met waterpaviljoens en dan ook dan dus die hotelkamers. En mag je dan al voor dit gaan voor 46 kamers? Misschien wel net, maar als een hotel op zichzelf bestaan kan, dan is het toch een minimum wat er aangerekend wordt van tussen de 40 en de 50 kamers. En we zijn op een bepaald moment in ons concept komen op 40. De plannen worden stadig gewoon uitvierd. Te beginnen met nieuwe waterpaviljoens, dat al gewoon van bouwt binnen. Vooraan bij het kanaal, een stuk of 5, 6 wennings en dan langzamerhand deze kant uit te komen en te zien van wat er verkocht wordt. Ja. En daarna pakken we dan het appartementengebouw aan en het hotel. Is je passie eigenlijk wat onder merk, zeg maar? Ja, tussen de 5 en het 10 hier proberen we dit park totaal te realiseren. Voor de plan met de 70 van de 86 chalets wieken. Voor permanente bewoners wordt een uitsterrenbeleid hanteerd. En dat is ook een wezen van de gemeente Tjierkstra-deal. Nevens Postma zitten er op het stuit 4 verste bewoners. Ik ben er net zo leed mee, maar ja, je weet ervan dat ze hier net waaien mee. Dat is eigen risico. Het is eigen risico, absoluut ja. Maar hoe net zo gauw het is een plan klaar binnen voor een duikkalf te pakken. Nee. Gemeente en provincie binnen positief voor de plannen. De helderheid van het hotel moet nog wel onderzocht worden.